Hier achter me ziet het er wel heel gezellig uit, dus we zullen even zien wat ze hier doen. Zo. Mooi voort, Marlisa. Goed zo. Wat doe je hem hier? Wij zijn het Zuiderboel. En hoe vaak doe je hem dat hier elke waanzin? Ja, elke waan zit te doen. Van zo'n uur al beginnen we. En dan doen we soms 1 of 2 potjes. Maar we komen een groep van een stuk of 10, 12 soms. En heel gezellig. Dat lijkt het mij. Het ziet er ook heel gezellig uit. Ja. Ken ik mij doen? Of mij dat net samen? Ja, natuurlijk is mij waan. Als er naar boven binnen, kom maar op. Je maar in de kring staan. Ja. Nou, dan zit ik het even. Handcoördinatie. Ja, nou, dat is moeilijk, hè? Ja. Ik ga de bril wel op, dus dat scheelt. Oké. Nou, dat wist, dat gaat goed. Alleen nog krijg wat oors. Krijg wat oors. Hoe maakt het aan? Nou ja, hij moet krijg oors vallen. Hè? Hij moet een beetje in de buurt van die reële band komen. En dat is de boel, dat is hier elke week in principe, maar je maakt je er hier iets speciaals van, toch? Klopt. Ik van mensen die bijvoorbeeld net in de Jeu de Boel vereniging zitten en die dan kunnen aansluiten voor iedereen eigenlijk. Voor mensen die bijvoorbeeld net zo vol te dwan hebben in de simmen, dan is dit ook wel heel leuk. Nou, dan ga je een drijven.